grotere boel. Ja. Ja, dames en heren, het terrein houdt zich echt voortreffelijk. Na alle nattigheid van de afgelopen dagen zou je verwachten dat ze meer last hadden. We hebben wel gezien dat sommige ponies even een klein fiebertje maken, maar ze herstellen zich goed en dan is er verder niks aan de hand. U bent met heel veel al, heel vroeg, heel veel mensen. Dus luistert u alsjeblieft goed naar de controleurs onderweg, want zij weten precies hoe het moet voor de veiligheid. Dus niet eigenwijs zijn, maar luisteren naar de fluitjes. Applaus voor Jeroen de Schutter, die fietst in 54 seconden 96 uit die hindernis 2 op weg naar 3. Het wordt wachten op Harry Burghoorn aan spanning 47, die dan de volgende combinatie zal zijn, die op de marathon gestart is. En we zien hem aankomen aan hindernis 1, Harry Burghoorn. En inmiddels zijn alle tijden bekend van Jan Meijers uit België. Heeft alle winnaars is op weg naar de finish. En kijk dan naar het resultaat. Het is dan 81,04 strafpunten in de marathon.